Ja, maar kom eens helpen, jongen. Oh! Dank je, mevrouw. Is dat voor ons? Jullie zijn ook goed verren. Ja. Super. Dankjewel. Je kunt natuurlijk net als Irma en Twang dromen van het winnen van een heleboel geld. Maar ook zonder die hoofdprijs kun je best dromen waarmaken. Zelf heb ik altijd gedroomd om naast het presenteren ook ooit nog eens een keer zelf een televisieprogramma te maken. En kijk, vandaag maak ik het samen met deze mensen waar. In deze eerste aflevering van Goot voor Ren laten we meer mensen zien die ondanks dat ze geen hoofdprijs wonnen, toch hun droom waarmaakten. Allemaal op hun eigen wijze, maar ook allemaal met passie en plezier. Zo werd de allereerste aflevering van Goot voor Ren in 2011 aangekondigd. Nu, in 2024, zijn we 100 afleveringen verder. Bij het bereiken van deze mijlpaal geven Twijn en Irma u een indruk wat er allemaal komt kijken bij het maken van het programma. En dat doen ze natuurlijk op hun geheel eigen wijze. Zusterlijk met kan fietsen. Ja, Dat die de eerste niet. Oh, Twijnie. Hardig, rustig, hardig. De lui loeren daar, zijn goed, zijn goed. 1 keer in de 2 weken vindt een redactievergadering plaats, waarbij de voortgang van de lopende onderwerpen, maar ook nieuwe onderwerpen worden besproken. Meestal nemen 2 redactieleden een aflevering voor hun rekening. Ze maken afspraken met experts en ervaringsdeskundigen die iets over het betreffende onderwerp kunnen vertellen. Als redactielid heeft Nettie van Sint-Viet diverse taken. Zij verzorgt onder andere de nieuwsbrief en de social media en verleent assistentie bij opnames van de sketch met Twijn en Irma. Ja, rechtdoor nu. Ja, zie ik dat nu gehoord? Dat tussen die beelden. Oeh, Ja, daar, tussen die gekleurde. Wie het? De zaterharmonie. verrek, dat is Nettie. Oh, ja. Nettie. Jee. Oh, Rustig maar, rustig maar. remmen. Ja, De rem erop. zo. Maar Nettie, wat is die, gij? Ja, voor Maar de vels bekend zit op, hè? Zo gaan ze neus, dat is allemaal dat gekleurd brons. iedere vergadering van Goot voor Ren moet ik toch even langs die jongens heen komen. Oh ja. Nou, die verdienen wel een stapdoek, hè. Ja, maar luister eens, Nettie, die weet wat kunst is, hè Nettie? Dat weet ik eigenlijk niet, maar Oh. Goot voor Ren mag wel. Ik heb meer aan kunst aandacht besteden, Oh, vind ik Die wel. meent dat maar. Zo. We zijn toch nog pas in het museum geweest? Oh, maar dan weet ik al, Nettie, op wat voor een aflevering tot zich de meeste lol hebt gehad, hè? Ja, voor Goot voor Ren vond ik toch dialect wel het leukste eigenlijk. Direct, dat is ja. rustig, zag het is toch? Nou, en voor die hebben we voor een schoenen Goot voor een paraplu. Ja. Alsjeblieft. En als je Dank niet zo'n je. vindt, dan giest er maar aan even die gekleurde jongens. Hou die door, Druut. Ja, allee, had je gehoord, hè? Hoi, Nettie. Dag, Hoi, Nettie. dank je. Dus ja, ik kom toen in Maastricht. En ik heb daar Maastricht geleerd. Dat was wel belangrijk voor mijn werk ook. En dat heeft me op een of andere manier ook geen windeier gelag. Want de merkst dat ze mij toegang kreeg tot de lui. En dat vind ik toch heel belangrijk. Ik ben van huis uit in aanraking gekomen met het Maastrichts dialect. Thuis wordt altijd Maastrichts gesproken. En ja, ook wie ik naar school ging, Ligerschool. Ik zat op de Oudaschool, want ik woonde op het Orleansplein. En daar spraken ook veel kinderen natuurlijk Maastrichts. Het Maastrichts is de taal van het hart. En het hart bepaalt een identiteit. En daarvoor is het zaak om het Maastrichts te blijven koesteren. Ja, dat is niet voor niks voor een herkeuring naar de Hoekarts. Vast onderdeel van elke aflevering van Goot voor Ren is de sketch met Twijn en Irma. Hun acteertalent is onmiskenbaar. Dat was in 3 minuten opgenomen. Ja. Ik zit even gezoend. Echt waar? Ja. Oh ja. Met een lippenstift. Ja, dat vind ik wel. Dat is nog een beetje mobiel. Er moest niet voor niks voor een herkeuring naar de Hoekart. Dat ik er maar gaan zo moesten naar Loers, hè? Ja, dat is goed. Ja. Voorzichtig. Het is onopvallend aandacht te vragen.
Ja, dat is een... Krijg je een medaille? De ene aan de ene kant en de andere aan de andere kant. Daarna, als zij in de auto zitten, dan stap ik achterin. Dat is toch geen spot. Dan even iets moeten omdragen, hè? Als vaste cameraman is Ben Bragg de spil van elke aflevering van Gold Verijn. Hij maakt opnames van de interviews, maakt sfeeropnames en doet de eindmontage van elk programma. Oh, weer met saus te doen, hè? Ja, Kijk door. dat mooi helpt niet, hè? Oh, nee, hè. Wat doen we ja? Kom je downstairs? Oh, dat is best. Oh. Dag, Ben. Ja. Zeg, je komt ons toch niet filmen, hè? Nou, Ik ben een thans kapot en ik zie niet uit. dat is goed dat ik jullie tegenkom, Ja. want ik zoek eigenlijk een fotogeniek iemand Ja. voor in mijn volgende film. Oh, nou dat is dan toch heel zin, Ben. Ik heb mijn haar niet gewassen. Nee. Nou, ja, maar ik zocht eigenlijk iemand zoals Twan voor Ja. in een film over bejaarde boxers. Dat vraag je me geen 2 keer, Ben. Kijk, bejaarde bokser, zo'n rol is mij op een lijf geschreven en laat dat bejaard maar eraf. Hey. Zeg Ben, maar als je Bokser. hem als Rambo filmt, hè? Ja. Welke rol speel ik dan? Of knip je me soms eruit? Ja. Nou, voorlopig knip ik niemand eruit, Nee? want ik zie jullie het liefst samen, zoals in werken met een beperking. Dat vond ik een mooie aflevering. Ja, Twijn wetste nog, ja. Nee, nu kom, we moeten gewoon, ik moet naar Woest over mijn krachtsport oefeningen. Nee, geef die Manu eerst een paraplu. Oh ja, Ben, geweldig, bedankt. Maar met die camera, dankjewel, weet dank ze je. maar niets met dat weer, hè? Ja? Fotogeniek. En Ben, voorzichtig aan straks met hem als Rambo, hè? Ja, jawel, zeker. Oh, hem als Rambo, wie verzint het? De band is een vakman. Och, shit, Hey, toch goed. fotogeniek, had er van mij. En hij mijn haar had gedaan, had er niet Prachtig, gevallen, ik prachtig. weet het zeker. Nou, het gebeurt. Ik heb dat ook altijd gezegd, voor mijn man was het veel erger dan voor mij. Soort van, want hij moest er naar kijken. En ik onderging het. Het gebeurde mij. Je ligt daar in het bed en je wordt opgehaald en je wordt op een soort plankje gezet zodat je overeind kunt komen om gewassen te worden. Het is een soort van trein waar je op zit en die doorgaat. Ja, ik denk dat het misschien wel een geluk is geweest dat wij samen het ongeluk hebben gehad. Waardoor we het ook samen hebben kunnen doorleven. Maar ja, ze zeggen ook wel eens hersenletsel heb je niet alleen. Dus ik was als persoon anders opeens. Maar dat maakt het voor mijn man ook moeilijk om daarmee om te leren gaan. Want ik was heel erg zoekende naar van wie ben ik, wat kan ik, ja, ook op werkgebied. En dat was net zo goed voor mijn man. Die had soms het gevoel dat hij erg in de zijlijn stond en niks kon doen. Die mensen hebben één ding allemaal gemeenschappelijk. Ze geven nooit op. Iedereen heeft tegenslag in zijn eigen leven. En sommige mensen gaan erbij neerzitten bij de pakken. Maar je ziet dat de mensen die succesvol zijn, gewoon na een tegenslag zijn opgestaan en verder gegaan. En uiteindelijk toch hebben gerealiseerd wat ze wilden realiseren. Wetste weeg een scheren zo'n op God voor een paraplu zou willen geven. Oh, daar wil ze vanaf. Wie is de gelukkige? Helen. Oh, tot die in Goorvrij zo schoene Holland spreekt. Oh, och ja. Maar daar, die seks het. Nou, kom, daar gewoon van. Allee, geef gas. Let het wel. Oh, let op. Waar kennen de mensen in Maastricht jou nog meer van, denk je? De mensen die naar TV Maastricht kijken, die kennen mijn stem misschien als de commentaarstem bij Gold Verijn. Ze is nooit in beeld, maar haar stem speelt een belangrijke rol bij elke aflevering. Helen Moes spreekt de voice-over in. Op 23 augustus 2024 gaat de 100ste aflevering in première. Dus... Oh, wat leuk! Zo'n onverwacht bezoek. Ja. Oh!
Oh. Ja, we hadden nog een paraplu over. Dus ik dacht van nou, dat is Ja, misschien... en zij was nieuwsgierig, hè, of dat allemaal uit je eigen koken komt. Of tot je inspreekt in Gootverein. Ja. Nee, die teksten die krijg ik aangeleverd en dan spreek ik dat hier in. Oh. Maar tegen die spatlap. Ja, zeker. Wil je eens proberen? Oei, oei. Heerlijk, nee, ik krijg geen woord eruit. Ik krijg het in gaans benauwd van. Ja, zus, hoe blijft ze nu, hè, met een grote wawie? Zeg Helen, en welk programma vond je nou het allerchicste om in te spreken? Oh ja, over den opruimcoach. Eva? Maar verrekt, dat medeke spreekt me streeks. Ja, had dat maar in direct gezegd. Ja, nu geef van die paraplu, want als er die verdient, dan is het Helen wel. Ja, alsjeblieft, kind. Dank je. Zeg, dag, en tot dat nog eens is. Ja, hè? hè. Succes. Alles, hoi je na. Dag. Dus bijvoorbeeld vooral met kleding is dat een handig principe. Bijvoorbeeld, je hebt een leuke nieuwe blouse gekocht of een nieuwe jeans. Nou, kijk eens welke draag je niet meer en doe die in de kledingzak voor het goede doel. Ik begin al in de keuken, omdat ik altijd begin met klanten in ruimtes die ze veel gebruiken. Dus waar je vaak komt en waar het handig is als spullen goed zijn opgeborgen, prettig zijn opgeborgen. Verschillende valkuilen tegen bij klanten. Bijvoorbeeld dat mensen spulletjes bewaren eigenlijk uit bijvoorbeeld emotionele gronden. Hè? Of dat ze denken, nou laat ik toch maar spullen bewaren. Misschien heb ik het nog een keertje nodig in de toekomst. Als dit stuk gaat, dan heb ik het nog achter de hand. Ik vind het resultaat echt verbluffend. Ja, ik vind het fantastisch. Super. Dankjewel. Fiets door! Ik Dat hoef is niet door te niks. fietsen op het gemaakt. ga Zeg, van mijn door. vakantie en dus dit zuurstof. Wat is dit? Oh, ik vind dit zo'n gebouw. Hè. Maar ik ben al zo lang niet meer in de biep geweest. Oh, maar ik wel. Ja, en die leesgeren en de wet, dat is heel goed voor de algemene ontwikkeling. Oh nee, ik kreeg je voor deze. Luister, er ligt toen nog een boek van de biep, hè, over voetballen. Ja. En dat had al biet voor de eerst eens terug moeten zien. Luister, ik mag dat dan wel langer over doen, maar dan weet ik tenminste wel wat ik gelezen heb. Ja, Zo is het. Nou, zal wel. Maar ik wil nu naar binnen toe. Ja. En de vraag is of ze dich naar binnen laten. Die lui, ja, die kennen mij als een gedegen lezer. Die altijd Ach, ervoor zorgt dat shit, dat allemaal... toch. Jawel, Ik jawel. vind het goed Nee, met betrokken zich ben tweeën. ik altijd. Alle teksten voor de sketches van Twine en Irma worden geschreven door Wil Wintjens. Voor Twine en Irma is het de kunst om deze in te studeren. En of dit altijd goed lukt? Kom, zus, dat ze me geen... Let maar eens op met de lui, die doen wel aan. Die kennen me. Ja, hè? Ja. Ja. Nee, loop je daar zit. Oh. Wil? Oh ja. Wat moet die, hè? Dag jong. Ja. Wat is er aan het lezen? Ik zit hier te schrijven en dan mag ze 3 keer rooien over wie. Over us? Hè? Huur ze dat twijn? Oh, maar zou ik dan als geoefend lezer misschien een stukje met mag lezen? Oh nee, dan kun je geen in de keuken van de schrijver. Hè? Is hij dan een keuken? Niets geweten. Ja, maar in godsnaam. Ja, wat? Pas op of ik schrijf die goed het programma. Hè? Och, die deugen niet. En ik heb nog wel zo'n schoene goed voor een paraplu voor ik in de garderobe stond. Ook dat nog. Zeg, maar in wat voor een sketch zou ze het liefste nog eens willen zien? Nou, ik denk één boegerig keurig aan de tekst heb gehouden. Zo wie een... Ja, zus, 2 onder de steelstof, sorry. Ja, jongen, dat is in de schoen ding. En die begon meteen op zijn Hollands tegen me te praten. Dan weet ik hoor dat het een van één was. Oh, en toen zag hij natuurlijk, spreek de mooierstal. Nee, ik ben gewoon pijn blijven houden en hol. Strings blijven praten, Ja. sorry. Hollands blijven. Morgen. De moest tegenwoordig zoeken aan de brievenbus, hè? Oh, je bedoelt dat ze allebei lang maar zoeken aan brievenbus? Zag dat er niet? Nee, je zag brievenbus. Als ik hij zo zit
Dan voel je me een ganz een andere mens. En dat hoeft niet in zijn zon voor te schijnen, Twijn. Kom je een kut ding bij Zeg, dat doorden ze geen nu, hè? Was ze de week wie? Nee, maar dat eitje even op de hoek. Die wou ik een missiebriefje vergeten. Sorry, Ja, wat is sorry, er wat is er Zo gaat dat. Nou, een crematie. Letste, dan kent ze toch nog gets van de dierbare afgestorven. Van, wat is me allemaal afgestorven? Stik van de zenuw, vat ik in de valium. Remmen, dat kunnen we niet. Ik hoef niet te remmen. Ik hoef niet te remmen. Ik heb alles onder controle. Nu doe ik ook het schet. Ik zeg nou eerlijk, Geweldig, kom dus maar. niet in de auto heen. Maar prachtige zuur, wie alles heeft onder controle. Twijn! Dus toen Hou ik ze dat akelig. ding krijg. Hé, ze kijkt wie het gaat. Wie niks. Oh! Nee, dat gaat wie niks. Oh! Ik kan er vrij door. Ja, dat kan er vrij door. Trap door! Ik moet al werk doen. Verliefd met zitten, dadelijk is. Oh. Daar zit ze met de klein tussen de spaken in. Hoppa. Foei, wat een menselijk. Nee, een zwijn! Hoppa. Schuif voor die lui! Remmen, Twijn, dan kunnen we juist een trap af. Dag, meneer de Dag, burgemeester. dag, Dag. Zo, goeiedag. Kennen u ons nog? Zeg, Ja, Irma, natuurlijk. nu toch niet zo populair tegen de mens. Kennen u ons nog? Ja, natuurlijk. U komt me wel bekend voor, hoor. Nou, Ja. maar. En we komen bekend iedere maand op TV Maastricht. Daarom, dat moet Ja, het ja, zijn. groot voor hen, hè? natuurlijk. Ja, maar dan gaat bij u toch wel een lampje branden. Ja, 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 ja. En ja. dat, Ja, en dat ja. onderhand al 100 keer. Ja, Kijk ja, maar, ja. goed, Goed, hè? allemaal goed, ja. Dus wij hadden gedacht, hè. Althans, ik had Irma, gedacht. Irma, nu beginnen we niet daar over. Laat Zus dat. wel. Ik hoorde zojuist op de Bosstraat en hij had me Nee, niet. Dus ik dacht, kijk, zij meent hè, dat u een lintje voor ons klaar heeft liggen. nou ja, voor mij ja. Hè? Want ik heb al zijn leven de kar moeten trekken. Alleen. Ja. Ja, ja, kijk, zeg, een leentje. Ja. Ja, dat gaat niet zomaar 1, 2, 3, hoor. Oh. Maar meneer de burgemeester, Ja. u hoeft daar boven in het stadhuis nog maar een laai open te trekken. Ja. En dan liggen alle medailles. Ja, Irma, voorzien bij de tempelen, ja, zet toch goed. Ja, daar komt wat meer bij kijken, toch? Ja? Echt, ja. Oh. Kan ik niet zomaar, Oh. kan ik niet zomaar geven. Oh, is jammer. Ja. Nou, Maar misschien wil er nog iets van iets zien of zo? Ja, Ja? ik wil van jullie zeker wat zien. Ja? En als je nog, nou doe er gewoon nog wat meer, dan, weet je waar ik jullie wil zien? Ja? In iets moois, een mooi programma over stille armoede. Oh, maar dat Volgens mij kan, dat kun je kan. daar wel iets Dat betekenen. kan, maar bedenken zich ook nog eens over die 2 medailles. Weet je wel? Juist. Ja. Oh, niet 1, maar 2. 2, En alsjeblieft. als u zo Maar het wijd bent, dan horen we dat wel. Hè? Ja, maar dan, Doen we allemaal ons best. ja. Ja. Maar dan krijg je toch alvast van ons, onze grootverein, jubileumparaplu. Juist. Wauw, Schitterend. wauw. Goed zo. Dag, Ik dank meneer de u. burgemeester. Stel Veel er niet zo, succes. stel er niet zo ontzettig. En aandacht voor de stille armoede. Ja, ja, natuurlijk, dat komt in orde. Dag, Dag. meneer de burgemeester. Oh, Zo. nou, Twijn. Dat was wel geweldig, ja. Nou, tot ziens. Dat was zeker een lintje. Armoede is, ja, zeg ik altijd, geen schande, maar het is jammer dat het er is. Armoede betekent dat je iedere dag met je problemen bezig bent en niet weet of je morgen de tafel kunt dekken, niet weet of je de ruzie bijgelegd krijgt. Nou ja, een leven onder druk. Ja, de armoede, dat snijdt dingen, snijdt verbanden stuk. Dat mensen uiteindelijk het gevoel hebben, ik hoor er niet bij. Ik had nooit gedacht dat ik in deze tijd nog altijd actief moest zijn om mensen eten te geven. En dank je wel en de smile op het gezicht, zeg maar, dat is voor ons voldoende om door te gaan. Ik doe het omdat ik begonnen ben met mensen te helpen en ik zie dat mensen het nu nog meer kunnen gebruiken. Dus zolang blijf ik het doen. We hebben nu vandaag 3 hartverwarmende initiatieven getoond van mensen die omkijken naar een medemens. Die zonder vooroordeel een helpende hand bieden aan mensen op of onder de armoedegrens. Er zijn familieproblemen. Het is, soms springen je de tranen bijna in de ogen.
Een lang gekoesterde droom waarmaken, dat kan echt een kick geven. Deze aflevering kunt u terugzien op www.goldverein.nl. En als u daar dan bent, laat ons dan ook eens even weten wat u van deze aflevering vindt. Het is tenslotte een programma over, voor en door 50-plussers. Als u een lang gekoesterde droom hebt, dan zouden we die ook graag van u horen. Want misschien kunt u daar weer iemand anders mee inspireren. Dat was het voor deze keer. Ik zie u heel graag terug bij de volgende aflevering van Goldverein. Wilt u meer weten? Kijk dan op onze internetpagina www.goldverein.nl of stuur een mail naar info@goldverein.nl.